Hey, hallo. Welkom bij Be Encouraged, jouw dosis van inspiratie. Mijn naam is Somara Misijan Grune en ik ga jou vandaag weer lekker bemoedigen. Weet je, ik ben iemand die structuur nodig heeft. Ik raak gemakkelijk uit balans als ik plotseling iets moet doen wat bij mij niet bekend is. Dus eigenlijk een klein beetje angst voor het onbekende. Voorbeeld, simpelweg. Als ik een bepaalde weg rijd naar mijn werk, dus een weg die ik eigenlijk al dagelijks neem, en plotseling staat geschreven wegomlegging, dan raak ik uit balans. Dan denk ik, help, hoe verder? Zo is het ook in het geestelijk leven. Een paar jaar geleden werkte ik als zelfstandige. En dat was een perfect concept. Ik kon dat perfect combineren met het werk van God. En God zei ook tegen mij, die woorden herinner ik me nog goed, Somara, je moet flexibel zijn. Want als ik je vraag om iets voor mij te doen, dan moet ik dat ook gemakkelijk kunnen doen. Dan moet ik niet ergens aan vastzitten. Want je weet, als je ergens vastwerkt, dan kan je niet altijd vrije dagen opnemen. Dus zelfstandig werken was het perfect plaatje. In die periode ging ik ook vaak met mijn pastor naar het buitenland voor het werk van God. Een tijdje terug kreeg ik eigenlijk een diepe verlangen om binnen een organisatie waar ik werkte vast te blijven. Ik vond dat raar, want zoals ik al vertelde, heeft God tegen mij gezegd, wees flexibel. Ik raakte uit balans. Ik had zoiets van, hoe is het mogelijk? Ik wilde nooit ergens vastwerken, omdat ik mij herinnerde aan wat God tegen me zei. Maar het gevoel bleef. Ik bleef die verlangens hebben, echt een diepe verlangen, echt het buikgevoel, zoals men het ook noemt. Ik ben God gaan zoeken. Ik heb gezegd, God, what's up? Hoe komt het dat ik dit gevoel krijg? En hij bracht me in herinnering. Een boek die ik 3 jaar terug ongeveer van een hele lieve zuster cadeau kreeg. Het is een boek getiteld Gods timing voor uw leven. Elk seizoen kent zijn diepte en hoogte. Gaat om dit boek. En ik wist nog dat ik dit boek meegenomen had op vakantie. En ik las het wel even in het vliegtuig, maar het zei me eigenlijk niks. Ik vond het best wel ingewikkeld. Ik bracht het boek terug, niet aangeraakt, tot die ene tijd toen God zegt van, hé, een boek. Ik begon te gaan lezen. Eigenlijk hoefde ik niet veel te lezen, alleen elk seizoen kent zijn dieptes en zijn hoogte. Toen dacht ik, oh. En toen begon God te spreken tot mij. Maar eigenlijk vroeg ik God om een droom. Want dat is hoe God tot mij praat. Als ik bid en God vraagt, laat hij me vaak zaken zien in dromen. Maar dit keer heeft hij dat niet gedaan. Dus, zoals ik al eerder zei, structuur. Dus ik hield echt vast aan die dromen van, hé, droom. Maar dit keer zei God, ik ga je een aanwijzing geven. En dat moet je verder gaan uitwerken. En dat heb ik ook gedaan. Ik ben God gaan zoeken. Hij gaf me Prediker 3. Alles heeft zijn tijd. En toen begreep ik het. Hij zei tegen mij, Somara, ik werk in seizoenen. Zoals elk seizoen in Europa heb je herfst, je hebt de winter, je hebt de lente, je hebt de zomer. In Suriname heb je bijvoorbeeld grote droge tijd en kleine droge tijd, grote regentijd en kleine regentijd. Ook 4 seizoenen. Hij zegt, ik werk in seizoenen. Ik ben dezelfde God die tegen jou zegt dat jij zelfstandig moet werken, zeg ik nou tegen jou dat jij ergens vast mag gaan werken. Het is wel verwarrend voor jou, maar God zegt je moet leren om te bewegen. Bewegen met God zijn geest. Gewoon gaan waar God zijn geest jou leidt. Dat staat trouwens ook geschreven in zijn boek. Gewoon gaan waar Gods geest jou leidt. En ik moest dat gaan leren. En ik moest niet vasthouden aan een bepaalde structuur. En zo weet je, ook waarmee jij
worstelt in het natuurlijke, zal het ook gaan in het geestelijke. Goed, ik begon het te begrijpen. Hij liet me zien hoe hij bepaalde dingen voor mij geregeld heeft in het verleden. En dat eigenlijk alles op hetzelfde neerkwam. Ik ben echt gaan zoeken. Wanneer ik begonnen ben met werken, in welk bedrijf, wat er toen gebeurde. En weet je, alles was in een bepaald seizoen. 3 jaar lang. En ik dacht, wow, God spreekt echt. Ik heb dat gedaan. Ik heb geluisterd. Hij heeft me vrede gegeven in mijn hart. Hij heeft het bevestigd. En ik kon daar werken. En weet je, God is een geweldige God. God ziet het in het verborgene. God ziet wat er gaat komen. God zegt, een weg van een rechtvaardige. Hij zorgt ervoor dat hij de wegen van een rechtvaardige maakt hij altijd glad, maakt hij altijd smooth als ze op hem vertrouwen. Na ongeveer een paar maanden begon hij terug te spreken. En hij zei tegen mij, mijn dochter, kijk om je heen. Je was bang om ongehoorzaam te zijn. Je was bang dat je niet meer kon reizen om mijn woord te doen. Ik heb gezien dat jij gehoorzaam wilde zijn aan mijn woord. Maar jij moet ook leren om mee te bewegen met mij. Ik weet wat goed voor jou is. Weet je, Sisa, lieve zuster, weet u wat gebeurde? Het heeft niet lang geduurd. Na 1 maand gewerkt te hebben binnen dat bedrijf, was er corona, pandemie. En hij herinnerde mij pas na 9 maanden, zei hij, mijn dochter, zie je? Vertrouw mij. Jij zou niet kunnen reizen. Ik weet wat goed voor jou is. Ik weet wat jij aan kan. En dat wil ik vandaag tegen jou zeggen, lieve zus. Vertrouw God. Hij werkt in seizoenen. Hou niet vast. Leer hem te vertrouwen. Open jezelf. Dat wil hij jou vandaag zeggen. Elk seizoen kent zijn diepte en zijn hoogte. De manier hoe hij bewoog toen, hij zal nu anders bewegen. Vertrouw hem. Nolas ati. Ga hem zoeken. En kijk, ik ben blij waar ik nu ben. De hele wereld in rep en roer. Heel veel mensen hebben zijn hun werk kwijtgeraakt door deze pandemie. Maar God is mij en mijn gezin genadig geweest. Hey, be blessed, nolas ati. En vertrouw op God. Tot de volgende keer, hè. Laat weten wat je hiervan vond. Ik ben benieuwd. Subscribe, hè. Hey, dag.